Maar je bent wel bang voor corona. Nou, je masker straks zodanig dat hij wil haar alleen je ziet poeren. Wij zijn jouw medicijn. En dan ergens aan je sap niet eens dat hij ziek is. Uno aan de liman dat zou betekenen dat if je nou aan een vrouw moro, dat je niet bent. Uno tegen je alleen dat. Uno tegen dat. Testing one. Testing. We na de parada na de sakto alfulo. Uno. Geloof het of niet. Briben. Of je nou aan briben. Teken. Of je liben. Briben tine. Uno. Na de bakaman. Voor echte Christus. Sa seni ko, sa senu kwa ujaf ko bari tide. Je hoeft geen respect voor ons te hebben. Je naam schuwelijk was aan om dat doen plakken. Je kan Jewish was everyone. Je kan bar san everyone. Maar wat ben je? Uno bang san kan ik aan je man keren. Uno aan ik je man keren. Gooi met niets. Ja? En scout Elijah was er ook. Dus we actie naar alle sakafasi. Naar alle respect. Nou, thank you brother, thank you. Have one blessed day. Dus naar alle respect, je actie taki. Luister even maar. Luister AUB. Naar alle begi. Not judge a book by its cover. Sumana de bia, luku de wira de. Met alle respect, you know sapsaya taki, daarom aan nonsense dat ik moet even mofo. If je bent sapsaya taki, nooit die door disrespect aan natuurlijk hoe wiri sagadok you want this man. Sagadok you want black man. Dus you have self-heart. Wij zijn jouw medicijn. En dan ergens aan je sap niet eens dat hij ziek is. Heb je hart plakken maar in die plakken, jij bent ziek. Heb je hart plakken maar in die weppie, jij bent nog zieker. Wij zijn de broeders en zusters van 12 we zijn hier met liefde, met passie, met wijsheid. En wij weten precies wat we zeggen wanneer we het zeggen. Zij de met dat dus aan dat. In poer ala de disclaimer voor zitten. Uno lop respecteer hoe schreef het op. Lekker bij de Nathan preek is zo mooi. Dat je actie dat je. Sande para de abanga kerk. Sande apteke Steve Meyer. Sande apteke volle evangelie. Papa dat ido preek is zo mooi na je accent tak sabar dat ido apteke. Smasa ido pier de bupate de weti pang. De pier de bupate is abisti patata. Sande gang weti sti patata to. Tayo aksis rem tak sabar da ido abanga de smadati. Yo aksis rem baka tak sabar da ido abanga de ponuma. Papa yau. Isi papa yau. Watara mama. Sa ido abanga de smadati. Una next nanga de smadati. Isa sawa abanga de ulok deng. Daarom mek we bar deng. Carter Karma no barrio, update no barrio, Takisha no barrio na ngelo global. Ano barrio, na iptimeisha au permita kala impostam, lere immoraliteit. Proef mele, impaki dat taak sali wij zijn Steve Meyer, dat ik wan leda kan je niet zeggen.
One you parliamentariërs, de leden de bevoer, dat je noemt dat niks. Wij zijn open en vrij. En wie vindt dat wel? Wees een man. Wees een respectvolle vrouw. Wij zijn respectvol. We dealen wel niet met disrespect. We respecteren je. AIB is een land van de Mantak, is een democratisch land met vrije meningsuiting en vrije religie. Ik respecteer jouw religie. Jouw religie is vals, maar ik respecteer het. Het is nog steeds vals, maar ik respecteer het. Dus, de wet taki, no 4 wan fasi, AIB. Leer wan san. That's you srefu. En omdat wan low man kote yi takas, hey, look what blow a look to say young. En omdat na wan low man kote yi takas blow a look to say, dan streng je tak, nee, het is groen daarboven. Of het is roze daarboven. Kon stop korus revi na san dat e fornita ka volk disimoro. Na san di se fornita ka kondre disimoro. Te we korus revi, te we leikus revi. Isaba a vrouw sabe gona ni keri, kotek doti ni keri. Wan christen vrouw, wan volle evangelie vrouw. Agwa ni keri na tek doti dape. Na tek doti para se wan tusma ko tek doti asi palui. Na tek doti fala de district. Na go berde na Palmontuin tak. Sana wan afesi. Wat witte Jezus heeft dat gezegd. Een vrouw dat bere bespankt, kan daar bij een pong of een bruine bouwen met varkens aan Bijbel, dat kan nog maar niet eens aguteren. Mino karen, hè? Maar dan op de bekende profetes Susrana. De leeg gevaarlijk. En weet u waarom we zo praten? Omdat dat is rechtvaardigheid. Wij zijn niet politiek correct. Wij zijn correct. Kan. Just correct is genoeg. Kan. Politiek correct is leugen. Kan. Is deception. Dat is politiek. Daarom jongens stem die chant. Wat goed is. Wat goed is. Want Bouterse was erger. Oh ja, Bouterse nam maar op die vernietigers la onder die ooit. Niet omdat ik dat vind. Niet omdat ik dat vind. Niet omdat ik van Bout minoloog bouta. Dat is het niet. Omdat alle statistieken van economisten dat bewijzen. Jouw portemonnee bewijst het ook. Dus dit is niet persoonlijk. Nee. Dit is geen het hemmen, het Boutersam dat we niet van hem houden. Nee. Maar nou chat kom, geef mij jij vertrouwen. En give me you vertrouwen. En dan moet je wat beautiful land. No, brede. No, one exi, no, maar exi. Nanga lishi. Wet a lishi. Nga exi. Na be boti manja. No, vrouw. No, dat lukt Spanja. Want one kodo exi. Niet 2. No. Niet 3 over. 1. Is bij hem zeggen. Maar dat je tak waar over Afrika. Hoe noem je barrio toch? Rond mij, hoe noem je barrio tak maakt niet uit voor wie je stemt. Omdat je nog stemt die gado. Je nog stemt die gado toch? Je nog een volk gado toch? Hoe lang gado je send you? Veel lopmas maar lek veel lobbyisri. Maar deze blakke man moro hard de. Dat is niet zo blakke man, because I barrio. Blakke festival blakke man. Dan is dan niet zo blakke man, saai barrio. Wie zijn er tak jij denken? Dat blakke man, zo blakke man. Saai denk. More over, more kieren, more zoeken. En van man dat loop me vast van om loop me naar probleem. Weet je waarom we dit zeggen? Ons nou actie naar niks is. Boy, we hebben te veel te doen, we werken. Wij werken te hard om een voor 2, 3, 4 Uroko. One man. Dus mino denk je Uroko tranga moro, no tak lau sang. Unu jase ora sabat fa moro higado, ni mek himan na gro tapata one day na wiki
Dena in, nou we weki des masai waka op en neer, vernietig des revi, de hoer, de praat zelf haat, de volk leesheid nog tot kerk en de bonoma. Dat is een paar dingen, wat die parlementariër nou doen. De artiest nou doen. Iemand gaat het moeten doen. En we got you. We've got you, my man. Yes. My lady, we've got you. Oh no, iemand doses waarheid. Nou, gooi naar de Bijbel. Want 12 euro ook, weet je. Want toen op trouwens ook niet. Willen we ook niet zijn. Nou, melanga, de paranga de saf 12 euro preken. En once maar we zeggen naar 12 euro. Niet erg. Go naar Facebook. Go naar YouTube. Dat is 12 euro. Daar zijn uren documentaire en lessen uitgebreid en uitgepluist. Dat je kan gebruiken. Dat je implementeren in je leven. Dat je stak je familie liefde. In je familie liefde. Ook een moro. Je hebt er meer voorbereid. No partij, no man koor je moro. Want je hebt er in gado. No man tapa uku no man koor je moro vrouw. Voor go in die buruku of die koto. Want you sap gado, you share 5 kilometer verder. Kotaka man dat nou alleen man. In die buruku wawango. Dat man ook broko ya ti moro. Dat je no kode astrate tak laulau sa bubu mano demo. Bubu mano demo. Di de bubu ma be ko suki, you know one thing. Di bubu ma da tek bribin gado de gwa to alu fulo. Mina de fireman for block me one de dia in a gang. Dai sap sayo kisi. Gang bere. De ogi bere lip you aan 56 ching. Voor 65 verschillende man. Mevrouw luister goed. Uno na desmasaba dekati om realiteit aan te pakken, om erover te praten. Uno figa godro mat, dat we pleilen kan nepsa. Uno doelek plakken maar net discrimineren mensen, daarom de boer nu 5000 SRD voorbij een lauw weefpot neerde. Uno doelek als aan dat niet bestaat. Wij, na de man voor God, heeft Christus met jou op die daar boven tegen. En dan was tak je vier, een fascie dat je nou takken. Waarom de man dat? Dus met kennis naar uno, leer over ons. Dat je leer over God. We gaan naar bij wat ik morgen trang teken. Rond december, we bebaren je dat. In januari, de regering op poer subsidies, dat zijn ook morgen dieren. En het gaat over morgen erg. Dus maar sabe Bartak, dus een saip sa Venezuela lang Haiti, no psajaso. Waar je kan gelijk hebben als je het nu aanpakt. Maar je know wat je aan. Je want wat je vertrouwen in partij. Je know wat je vertrouwen in cadeau. De Israëlieten, dat na blaka manga in je desmasa no besabi. You want to be Saiwan. Meestal masa yang kap saja bar lau sani. Akse pasap saya tak. Akse pasap saya tak. Masa yang kap saja bar lau sani. Belum kamu lesi. Pepe apa nata kita? Nou self-haat, nou indoctrinatie aan de slavenmeester bij gebruik in slavernij, die bij takken altijd. Pas je bij takken altijd blak aan lust daarom in witting. We hebben alle bewijzen. Daarom dat jera takkie dat de vijand die voelen, domelanga. De volkeren en de regeringen, het buitenvlak aan uit de zendbedrijven wat op zich, gochoala goede poedana, met wapen in de hand. Gochoala goede, gokwekala de libate, des manap, net zo goed heb je, des maar voor foto's in de ghetto. Dat is mijn takkie. De parlementariërs, de president, de minister, van de blakke mij pina dapen. Nou, omdat de lesie, niet omdat we zo uitbuiten. Dat je van staat hier en nonsens de man dat dak, maar dat je pilipen. Die de man go show ala de go to des man de uda tapse. Na de lesie met de to loop moto tape de brande sabako op foto jakota in de ghetto. Of na buik
Je regering is buiten uit. If na buiten je pater is buiten uit, want die pater is leert een wet gado, tak wet gado, voor je net en dan ben je wet gado. Je bono mij buiten uit naar 3000 euro. Dan moet je maar hebben naar een huis staan die go bij wet man ja never. Naar een wet man shit soppie. Zo ben je een blakke man maïsa. Dat is uitbuiten. Wet my baby uit. Bono my baby uit. Steve Merang aan de trafoleen van Kelly Pater is baby uit. Dus er is baby, dus er is uit. Ook ja, applaus en toegeven. Lees me maar dan. Rechter 21, vers 25. Dat hem deed dat hij. Noah kono belde in Israël. En Ibrahim werd Dusam, die ze ben, boven naar in EGI. Nou dat heb zang volk die ze ook. Lees het dan, lees het. Nou dat heb zang blakkaman ook. Kar baby blakkaman zei wat op Sajako. Luister, niet omdat we blakkaman gebruiken als een woord, wil zeggen dat we discrimineren. Weet je wie discrimineert? Jouw politiek partij. Jouw kerk, zij discrimineren. Daarom leren ze je dat God wit is, engelen wit, Maria wit, Jezus wit, Jozef wit, Mozes wit, Rut wit, Esther wit, profeet Jesaja wit, iedereen wit. Blakke man is niets. Zij discrimineren, wij discrimineren niet. Hoe nu ik kaarten aan? De mataki, do not kill the messenger. No kira boodschappen. Hoe nu de discrimineren, wij kaarten maar zij discrimineren aan. Maar omdat je hebt prededen, omdat je hebt prededen takken, dan makkelijk voor zorgen van je kwauw. Dus nee broeders en zusters, iedereen die luistert, die hoort en kijkt. Wij discrimineren niet. Hoe hebben we dat gado met alles maar? Wetman, hun staan is deze. Iedereen komt van God. En we moeten allemaal in liefde en in harmonie leven. Theoretisch. Praktisch gebeurt het niet zo. Dat is gewoon een lee. En desma zei dat allemaal bij zijn broer. Stop dat aan nonsens. Dat je hebt geen medica, je hebt geen medica gestudeerd. Dus dat is nonsens. Want dat was maar broer zomaar. Dat je pot gewoon iets van je dede. Je hebt bloedtype A, B, C, O. Zij dat de mateka broer, de saptaka broer, dit is een man, is een vrouw, is een neger. Dat is ook onder een microscoop, dat is geen medica, dus dat is lauw zijn. Hallo, we zijn broer, dat wat? Alleen na een zebra, we zijn broer, doet dat. Zij dat alleen maar een pis, priten. Dus nog een koude eeuwenoude kolonialistische nonsens hierover. Om een jaaripsa. Nog een tak denk je. We denken, wij weten precies wat we zeggen omdat we proberen naar de Bijbel. Lees het dan, lees het maar. Rechter 21, vers 25. Dat hem deed dat hij. Noah kono belde in Israël. En Ibrahim werd Dusam, die ze ben boven naar in EGI. Die de ding. Nou, Edeman, de gaan volk visie. We zijn gesplinterd in verschillende facetten. Wow, also. Kom karo een straat die gewoon aan het bestaan. We hopen aan het bestaan. Palmboomstraat, whatever. Moet ze bestaan. Nummer 5. Dan Axel de Blakke Maila onze dag. Zo'n karo de brief, altijd, dat wil ik bij je hoofd getuigen. Apautai ita gwel mi dat na mi prapiere mi na mi dash tina bingui. Apautai ja jong boy tai wat agwas korrek. Ik geloof niet echt hoor, ik geloof in evolutie en in Darwinisme. Daarmee zo tegen dat ja, nu ben ik New Age. Ik geloof in filosofie. Hoe komt het dat blakke man, want het is zo gefragmenteerd in verschillende facetten en verschillende hokjes? Jouw pater, jouw regering. Bonuman, vijanden van jouw volk. Daarom hebben ze nooit iets voor ze gedaan. Ooit, ze is slavernij. Wie, wanneer heeft iemand, heeft een van die organisaties ooit iets voor ons gedaan? Wie en wanneer en waar? En to the day,
Le fabare nata bepreki, ati boroko zodanig. Dat is je waarheid, je weigeren. Niet omdat je het kan weigeren. Gewoon omdat je stoer wil doen. Daarom weiger je waarheid. Want als die pot is dan hem dat bewijs dat wil, kan je het niet doen. Meneer, mevrouw, bel je profeet, bel je dominee, bel je professor. Dat je tjaden komt. Bel Chandrika Persat Santoki naar Brunswijk. Dat je tjaden komt. Of, ze zijn te groot voor ons. Uno en guarde. Dan ben ik de bewijs dat wil. Je parlementariër, zo maar de moro tak parlementariër in haar contributie. Jogi, Fusaramaka. Dat heb je bouw van NDP, net de People Partij. Iedereen heeft een bizar shifitine aan. Want toen na een edeman. We die de day you jere, a volk die hoe richtlijn. Hoe grondwet, hoe huisregel, hoe manifest van elkaar naar Bijbel is. Hoe coronamaatregelen met het achtneming van coronamaatregelen. Als dat controlewet, zolang de mond was aan. Wij zijn nu open, de manier kon ik laten bijvoorbeeld. We zijn open maandag tot en met vrijdag met de achtneming van coronamaatregelen. En controlewet. Alles maar is alcohol anu hier, anu controle alcoholic, die anu controle hier, anu bleek, die soppie anu zodanig taki. Je vrienden dat wel. Wat goed is? Wat goed is? Mijn vrienden gaan die mek helemaal laag tapu. Jullie vrienden gaan die later corona toe. Wat heb je met de binnen gado? Maakt niet hoe jij hem of haar noemt. Even tak na Shifa. Even tak na Indrawati. Even tak na Aisa. Even tak Papa Yao. Even tak na Buddha. Even gekolonialiseerde blakke man tak na witte Jezus. Maar kijk van je karakter of niet. Nou en laat corona toe toch, want hij bestaat en hij is zo machtig toch? Ja toch? Ja toch mijn brada? If Krishna, die bestaat werkelijk. En hij controleert alles, zij komen en gaan. Heeft hij corona toegelaten toch? Mooi zo. If I God laten toe, zij hebben de corona wel. Maar je neemt vrede en je respecteert agado dat wat hij God heeft gezegd. No haat you servi. No haat blakke man, dat is niet goed. Je baas en met je goede gehoord. Maar je bent wel bang voor corona. Nou, je masker straks zo danig takkie. Hij wil haar alleen je si puru. En me komen zo uit pak en je si pak. Die masker straks zo danig takkie. Op die zo zie je twee adem en die normaal blok. Nou, je mond en neus masker moet controleren. Geen masker. Wat dan op dat pilo pot aan mijn bar met mijn pot. Op dat pilo maar blok. Je begrijpt. Iedereen is bang. No asma, trafro, misschien vrouw heb saja, awer een masker, awer een big face shield, like alasai las. Iedereen is bang voor corona. Is het nog wat ja zo voor brokosma? Hoe komt ja zo voor pak realiteit aan? Je hebt de dosis realiteit nodig in je leven. Want zonder realiteit en waarheid, dan Luca volk voor uno. Dan kijkt Suriname. Zonder realiteit en waarheid. Luca volk die zie. Dat je nog maar pakken wat ik zie. Niet eens voor wat daar heeft koluven. Lees het dan wel eens. Zij zijn een volk die zie. Lees het dan wel eens. Hoe oude beka is marinair. Lees die rechter 21 vers 25. Una de paradanga de safu 12 uur nogmaals. Uno jas of langa. 12 uur we guau oso. Dat je kan go pori money go doro. Oh ja. Lees. Rechter 21 vers 25. Dat hem deed dat hij. Noa koulu ben de na ini Israël. En Ibrahim ben dus sang disibel boom na ini hem AGI. Alles mai tusa feliciti. Wel mi dat na miere. Mi dati na miere. Maar dat mi firiere. Ja, in afu pribi maar dat mi dat he firi. I acties is het waar. Zij met Papa Yao.
Apa ya ni voor de wet man van hoe je piu. If you no try ni voor de wet man go papa ya no je piu. Le papa na tam betaki. If you got up the sound the wet man van hoe beg. Na wet man ga do je beg. Ala de bon man saptak na wet man ga do de beg. Daarom ya ba wet man pani van hoe. Daarom ya ba wet man ya ni voor van hoe. Daarom ya ba wet man shoot sopi van hoe. Na wet man Florida water. Na wet man ga do je beg. Daarom you go naar een Hindustani shop voor buy ala de wet man san. You got on a wet man. Lek van de christen de ga wet Jezus san fans. A Jezus van Bijbel man elef you know besabi. Geloof het. Nou een blakke man lek mina aan you. Waarom het weiger? Mevrouw luister. Meneer luister. Kinderen luister. Jullie allemaal. Iedereen. Hoe aardig. Waarom je weigert dat Jezus Christus van Bijbel nou een blakke man? Niet omdat je kan bewijzen dat we liegen, omdat je discrimineert. Omdat je jezelf haat en omdat je haat blakke man. Niet omdat je kan bewijzen dat we liegen. Kom bewijzen. Kom u maar, kom in, kom allen. Kom bewijzen dat Lut voor 12 uur liegt dat Jezus van Bijbel nou een blakke man. Kom u maar. Wow, wacht even, kom naar me. Omdat je bewijs was aan me takken, omdat je haat Yusrefi, omdat je haat blakke man. En weet dat het gado die met blakke man is Shinyu. Luister me maar. 2 Koningen 17, vers 13. Toku masra ben juwa bedoik against Israel. En against Juda, na mofu ala dan profeti, na ala dan lukumataki. Kobo fu dan takurdu. En hori mi commanderi na mi wet, zodat kita heri wet kisi mi ben commanderi dem tataku Tena tempa no gado e sende perdanga de sa. Futual flo na ala de Hebreeën sa de na goron tape barrio. Fu stop liba takru libi. Fu stop a self heart. Fu stop a huru. Fu stop a kiri na afu furu. Ano nowhere barrio. Dat gado no lop de sanda. We gaan bij namen die wij schuilen niet zonder stoelen, banken en matten. Wij gaan nee, volgens de Bijbel. Niet omdat we stoer zijn of stoer willen doen. Maar omdat iemand moet ooit staan voor waarheid. Iemand moet het doen. Iedereen is nu bang. Wat gaan mensen zeggen? Sa de smau taki, sa de smau viri. De vrouw no look me more. Dan dit, dan dat. Nee. We gaan naar de man. Sa we sacrifice voor happiness. Na our blijheid. Voor volk God of leer jouw waarheid. Bless me, brother. Follow John. Lees het dan maar lezen, brother. Als we jou piru bati dit. 2 Koningen 17 vers 13. Toku masra ben juwa bedoik against Israel. En against Juda na mofu ala dan profeti. Na ala dan lukumataki. Komo fu da takurdu. En hori mi commanderi na mi wet. Zodat kita heri wet kisi mi ben commanderi dem tataku Gado leer dat die jes maar voor lopen streven en voor hoor de wet fan. Asenu die de day bak af kopariu. Tak drive motor van tak groepasi die masra gado no lobby. Yo acties ref zo tak groepasi. Heb geduld. Next for them good also. Stop in 5 minuten no lassen. Da yo yere so na tak ru die gado hat me gado no ma bless you fi gwanga fesi. Me gado no ma bless you for sometimes me ka sukuru, a kanker, a hey gurudu, e kill me pidei muer masker no mo no ma blo. Alai bakaye se hati na nga masker in muere. Ya anu no jana wis 3 gallon alcohol bon kai anukba. Waarom? Mevrouw, tekstradio, luister. Lees me brother. Hosea 11 vers 7. En die people lobby voor 3 bigoe voor mij. Afalak disi, lob 3 bigoe gado. Afalak dis lob 3 bigoe. Kokar desma futa, koko volk gado. Koko lobu strevi, koko behandel wan plakama. Le familie wana behandel me. Dus je hebt geen wiskunde nodig.
Agra de boogview, nanga koosnus, nanga tangas, ik kapot dawansi. Is heel simpel, saga de one if one. Behandel die paradanga is sa. Lek 501 de behandel, dat is alles. Jo tak nee. Want mim go suku money, mim go lekte op, mim go draaien, mim go roven en gasbom. De man go poroka happy bij zelfie. Ze zeggen gewoon gasbom. Lees me maar. Você é assim for pers, você é 11 persifo. And the people lobby for 3 become for me. A people this love 3 big with gado. Joko gonna first 2. First 2. Dit them the carry them. Them the come up for them. Them the make the ofrandi give them baal. And them the bros in this marriage and give them coffee. This is the coffee. That's my who look big fast gado. It's hun hobby. Voor bij die gado die de wet maslaven meester die den. Dat is Jezus. Na de hobby, voor storen de verzinnen van fantasie. Dat de biggest of me, die de slavenmeester bij verkracht en kiri in slavernij. Ook al je hebt met die def met trouwen en niet voor haar dotige. Het is een fantasie die is toch creëren in die ede. Het is een fabel. En je weet dat het niet waar is. Nala dape, lees me barda. Jesaja 55. Jesaja 55 vers 5. Luku, misakari wa nasi disi you no be sabi. En de nasi disi no be sabi you, salon kom na you. Because if you masara you gado. And because if you the son of Israel. Because if I give you glory. Suku masara, that you can venian ete. Suku masara gado. They kan venian ete. Broeders en zusters, jongens en meisjes, man en vrouw, oud en jong, er is nog tijd. Zoek gado die kan vinden eten, nou ik kan vinden eten. Zoek en nou. En je hoeft niet veel te doen. Je hebt geen vergrootglas nodig of noem, no. Luister en zakka je schrijf je dat je accepteert waarheid voor waarheid. Alleen dat moet je doen. Lees je maar dan. Zou ons doen? Suku masra, te you can venian ete. Kari na hem te ade crossway. Meki da takrusuma Libya passi. Sada takrusmam do? Meki da takrusuma Libya passi. En da suma disi no refabiki Libya praxeri en meki hem try kom baka na masra. Kom ki was simple te barda hasa. Isa paye sap sana ogri. De barda mina barasei. Isa paye du sap sana ogri. Je hoeft niets ergens te lezen hoor. Nou als vanaf kon naki na school da wenk you. Paye du sap sana ogri. Zolang je sluipen. Zolang je kibri. Nou als mane shimi. Wacht kijk iemand. Pas des mane lukude met zeker tax mane shi dan ga je het doen. Dat is ogri hoor. Je weet dat het ogri is. Daarom je kibri. Daarom je sluipen. Je wacht de buurman gwauwroko. Je de sap dat buurman gwauwroko. Nou pas je wango lenama. Player nama vrouw. Nou pas je wango lenama player van mijn nama vrouw. Oh. Hoe begrijp pas hij? Sapalama sa. Draai jullie bi. Suku mas da gado tika fene no. Fene? Lees me maar. Spreuken 11 vers 21. Awasi anu kom makandre nama anu. Dem takrusuma nosa de sondro strafu. Doa des mai degi tak minat na mi fes la ye. Minat na mi paki me square mi no dan ateur ki san da vier. Minat na mi paki me luka mi strati ai. Minat cash me lukwere sabi tok. Yo minat pa blokkera de pti de pa blokka de pti feli tok minat des de tok. Sale taki. Alessandra de taki tok. Ja toch? Dat is een massaregado taki. Onthoud dit. En onthoud het goed. Hoor, versta en luister. Aarkheid dan wel lezen. Spreuken 11 vers 21. Awasi anu kom makandre nama anu. Dem takrusuma nosa de sondro strafu. De takrusma, de wisma, de voerma, de kirma en de verkrachters, jouw parlementariër en jouw minister en president on. De noorden zonder straf van wickedness naar gaan vervoeren aan de vervoer volk is. Dat staat hier toch? Dan heb ik iets tegen ze. A Bijbel disi. En dan een Bijbel disi. Onze vicepresident en onze president. En dan een Bijbel is de pot de anu tapen.
Nee, dat is weer die taki. En eer en geweten. Mochara kondre die. Nou, boek die zo. Omdat ik het voor je lees, haat mij niet. Go haat je president, dan ga je vicepresident, die is weer die tapé. Zonder de ladies aan deze, zonder de toes aan deze. De jong haat. Mijn pijn eigenlijk, maar ik heb het geld niet nodig voor zo'n wipje naar je vrouw. Maar nog stief meer. We hebben money van nodig. We werken. Lees het toch, lees het niet meer dan? Spreuken 11, vers 21. Awasi anu koma kandre nanga anu. Dem takru suma nosa desondro strafu. Maar dem piki, hoe dem rechtvaardig suma, sakisi voor lusu. De rechtvaardig maar de sma zijn libipom. No erg libipom. Het is niet saai. Het is goed. Het is rechtvaardig en daardoor bless you en je kiesie boe belonen. Maar de takru sma. Nosa tang. Maar de takru suma, nosa desondro strafu. Oké dan. Kom je waarschuwen die. Go naar Matthäus 24. Oh ja. De man gaat zo voor kier baka. De man kier voor baka. Le wat is mijn takasan? Awan uru taki na wan pu taki en na wan tru taki. You go was maduena ngai ma. Uno tei taki, uno ano de limanda. Sau ko tei taki. If you know ana vrouw moro, dan libe. Uno tei dia linda. Uno tei taki if you so 100% zeker taki no loba vrouw. No go suke kotonitins. Libe rustig drama lais au lobe wel. Kan. Uno collega taki ja tei gebruik aan vrouw. Tei misbruik. Tei verbruik. A vrouw tei weer. Dan libe want dan plaats voor me. Uno tei ja wickedness taki. Uno tei tak. If you zeker taki no ma lobe. You know ma behandelen. Le faibo behandel yusrefi. Libe. Kan. Malai des matak mang enakitaku. Maipi. Oh ja, this na de man gado. Uno ano to konde da we ko spaye da nga tambura ina nga hashara baba wano de man dat won't give us an sauta toegevoeg de waarde in jouw leven. Lees me brada. Alki brada sa. Het gaat erger worden. Het gaat erger worden. De balanga deze zijn ook een keer palani. Zo kunnen we goed herinneren, want dan no sinds me denk aan sinds rond 2016 of 2017 we go snap hoe dat is sabota. Dat sabe toch, dat is zijn ook een keer palani dan want today. De kadele koto niet kan no way bad is maar dat het gaat erger worden. Het gaat erger worden. Niet omdat we zo geweldig zijn, maar omdat we lezen de Bijbel. Die you know aan lezen, die pater no lezen die. Lezen de Bijbel. Matthäus 24, vers 37. Maar zo leki abendena ini dem de funoa. So serefi asade kuda komba ka fusuma piking. Lek fabede na te funoa. Je naam pribe. Je hoeft het niet te geloven. Maar toevallig hebben wij historie grondig onderzocht. En ik garandeer u dat archeologisch bewijs dit in alle religie en in alle samenleving, alle beschavingen, het beschrijft wat ten, zouden wij elkaar in een historische term, de Great Deluge. We want bigi wat er hebben zongen heel groot op. Maakt niet uit of je gaat in Hindoeïsme, Boeddhisme, je gaat naar de Inca's, je gaat naar de Maya's, je gaat naar Europa, naar de Kelten. Je vindt een verhaal, we want bigi wat er hebben zongen heel groot op. Maar die desmanja te de beide voeren, is gewoon omdat het waar is. Er is fossiel bewijs, desma zijn de Jezus gestolen van de leesboeken, de Nyamuku. Er is genoeg fossiel bewijs dat er een grote vloed was. Sa Bijbel na van de geleden kare een zonvloed. Hij bestaat bij dit. En hoe de ready hij naar de lightning jam, maar they not worried for most high God don't know. And my chant righteousness and truth. Luister me brother. Matthäus 24 vers 38. Dikasi na ini dem derde versie. Kuda zondu vloedu. Dem ben yang en dringi. Dem ben trouw en die dem piki futrouw. Teleki na dede sino ben gona ini da arek. Vers 39.
En de nobel sabi, de leki da vloed ben kom. En dan betali dem allemaal la gowe. No be daar gewoon tapu e bar desma. Bijna 120 jaar lek papa de natan de bro ken giupa. Ason dis fa maar zo'n bongie heet. Ja toch, ja toch, ja toch. Ja, daarom moet je nog bleach toch gaan. Dat is de woman snap jij wie ben bleach. Mi dat heel goed na go me go, kwa kasa ba vrij mi na foko me de mai dat je loopt daar aan kot kou maar kan maar iets te wet te de lowi. Je begrijpt. Je begrijpt. Lees het wel lezen vers 37. Maar zo leki abel dem na ini dem dei kunoa. So selefi asade fu da kombaka fu suma piking. Lek fa be dei na tempo Noah. Na sound de baka fos Christus kon. Sa no baby. No be berei you for. No be leg des maar uit voor stoppen wickedness. Voor stoppen alle de bonu na de wisi na alle de lay Christen kerkie. Voor stoppen alle de sandalen de volgende Bijbel. Dat no be preking des mala. Bijna 120 jaar lang aan no be doen sandal. That's my bar lau sangente de reep sanga de uriki wagi. Na de asigwagi de tarata de sandal beneto. De bar lau sangi no nga de three boys we. Go boy. Go so. De no be arki telekapi ki watra ko ena kir de ala. De aitisma sabe arki na de un redder. En a Bijbel tak aten dat om miljoenen sma be de agrontak. Nogmaals, maak niet die soort filosofie, soort religie bridi. Alla religie, het testify voor a big vloed sabe sunga her grotap. Maak niet soort religie. Oh yes. You go in Buddhism, you go in Hinduism, you go in kar kon a deen say. De man be lekker uit voor a big vloed sunga her grotap. Na dat schrijft in a Bijbel. Kado de potentap, alla de false religie dat voor de man testify our waarheid dat wet. Si saptak ina de day. Je wakai sa saptak yere Noah. Una de pakaptif Noah sa ko pari fosa big flood. Saptak yere. Da big wata uchar you gwe. Dio dede. No par che masragado yepni. Ano yep you kerki legi you. Kerki legi you tak maakt niet uit wat je doet, zolang hij karkado jere. Dat staat nergens in de Bijbel. Nergens! Als schrijf in de Bijbel dat desma sa lop des revi, sa lop wo paradaga de salep van de lop des revi. Desma sa itwa wanif kado sa schrijf in de boekuja. Lep van schrijf in se ano, lep van de firi. Na desma dat u wangado jere. Dat kado tak, dat a Bijbel tak. Dus de Steve meer taki, roept dat me en u gaat met mij leven. Wij leven breed ook en zeg hem voor mij. Dat lukt dat hij leeft volgens de Bijbel. Lees in de Bijbel. Wat geef me naar Jacobus? Spreuken. Wat is Spreuken 11? Spreuken 14 vers 11, sorry. Dus belangrijk is dat lep van bete na tef Noah. Voor sabi je vloed met kira la desma bardanga sana. Zo de baka. Luister AUB voor jouw eigen bestwil. Want als we denken corona erg, corona is niet erg. Nee. Morgen erg zijn niet kom. Als je denkt dat we exidiri no want het kost bijna 5 SRD. Nee. Al morgen diri. Oh ja. Ja toch? Chat schrift dat je toch? Ja, maar dan zou morgen die. Ali. Jangan lobby daarom we vermanen je. Pak je lees. Internet? Oh, lees me maar. Spreuken 11 vers 14. Perai de, the people fadong. Perai de, a volk fadong. No one's man of def leren volk this waarheid. No one's man of def snap die waarheid. Ja, is dat zo zeggen kon dat? That is what he hears. That is what he hears.